Weet je wat dit is? Dit is een knijzenpan. Wat ze na een wok. Dat is een zeer fijne kam. Dit weer zo'n wat ze na een non-stick wordt niet zal ombakken. Maar besteden weer al zeer afgeploesterd en met verrostet. Wat ik dan neem is dan dat we een barsch nemen met een sliepstein zo staat. En dan schieten we dat alle uit. Dat kreeg ik billig. Check maar wat ik voor dit holen. Dat moet $2. En dan waren dit schon ganz blank geschiert. Dan wordt de zeer heet merken en dan wordt de wat ze na een seasoning. Met ik zeer heet merken aan de schmutz nemen. En dan de ganzen gewoon een beetje bepenselen met schmutz van de zeer heet is. Oder je kan in de oven bakken nemen op 374 Grad voor een stunde. Wanneer je ganz een ei schmutzt. En ik wil zeggen, dan hebben we dus een ganz nieuwe pan. Een zeer fijne pan. Dat is een beetje arbeid dat eruit sleept, maar dat schaft. Dat wordt het beter. En ik wil weten, want dat is een smaak blank gemerkt. Ja, ze staat over dat. Mira, nu hebben we deze knijzen gropen, ganz grijzem uit gemerkt, wat de gans blijven hier. En dan doen we de voeten naar juiten en dan doen we die een beetje uitwaschen. En dan doen we die uitwaschen met een beetje schmutz. En dan merken we nog helemaal schrikkelijk sehr uit. En dan doen we nog helemaal warm met voeten uitspelen en dan doen we de warm met schmutz uitwaschen. En dan doen we die nog helemaal abhärten, bloß groß, maar dat vangt te rekenen. En nu is het eruit. Ik wil Ihnen sagen, dit is niks in je gekofte non-stick, wat ik ombakken deed, maar deze is nog beter. Ik wil deze niet vertuschen van de ganzen nier. So. Weil hier wo je gelegenheid hebben alle verbrukte knijzenpan te kijken. Ik weet hem een beetje gewesen is dit. Dat is je zo'n schmackerunde. Hoehoe, ich hoffe, du bist sehr fan. Ja, maar gaan. Kijk die billig, dan doe je dat alle uitsliepen. En dan merk je ook, ze staat eruit. En hier, ik weet nog wat wezen. Check mal wat we hier hebben. Hier hebben we een disco. Dat zijn 22 salja. Kan je zijn, dat is hier wat kop. Du hast herdels aan je brust, und je dat ziet. En weet je wat dat is? Dat is de tortillas bakken. Hier kunnen we 18 oder 20 salja tortillas boven bakken. Dat wordt je nächste zomer wezen. Nou, waar we zo'n grote burritos merken dat het halve dorp kan eten. En dus afsnijden en snijden en bieten, veel je dat wel. Dat nennt sich tortillas sobaqueras. En je merkt ze in Sonora, daar in Mexico. Daar waren we dan niks gemerkt. Nu heb ik dit ook eens uitgeleerd en met afgewaschen. Eigen schmutz, nu is het eruit. Nu leven we bloß een Fahrjahr. Ja, ik wil je bloß nog weten dat als je dan mijn hobby shop, onze garage hier. Du hast ein bisschen Kompressor. Und dort hast du dann ans Motorcycle-Schmack gespreit, bis nächstes Jahr. Und hier haben wir dann ans Spieltisch. Meine Frau hat mir diesen 2 oder 3 gekauft. Das ist hier ein John Deere Traktor. Den brachte ich in Haus für den Winter. Wir haben da einen großen alten Traktor, der nicht aufgebrochen. Aber wir haben diese kann hier einen Schmack am Glas abstehen. En ja, hier da ik dan puckerin ben. Jetzt bloß gründlich sein. So, du sind mit schaups, aber immer du hast mein Dash. Ich habe hier puckerin und alles was merken. Alle Sorten Uwes und Barbecues und was immer einem dann fehlen wird. Ja, Dankeschön.